Onze reis begint in de Hansestad Zutphen aan de IJssel. We rijden vandaag naar Winterswijk met een trein van Arriva. Een Nederlandse vervoersmaatschappij die eigendom is van Deutsche Bahn. Naast de rails zien we het zogeheten afleidingskanaal. Dat is de verbinding tussen het riviertje de Berkel en het Twentekanaal. Dit traject tussen Zutphen en Winterswijk werd in 1878 geopend. 2 jaar later werd de lijn vanuit Winterswijk doorgetrokken naar het Duitse Gelsenkirchen. Een van de redenen om deze lijn aan te leggen was beter transport voor de textielindustrie in dit deel van Nederland. Vanuit Duitsland werd over deze lijn steenkool naar Nederland vervoerd. Daarom kwam er in Winterswijk een groot spoorwegemplacement. Het tracé vanaf Winterswijk naar Duitsland werd in 1979 gesloten. En ook in Ruurlo hebben ze de sleetjes achter de tractor gebonden. We waren vandaag per trein onderweg door de sneeuw bij temperaturen ver onder nul. Waar kan die route dan beter eindigen dan in Winterswijk?